Maar ik begin toch maar met het begin en dat is... Het gaat als volgt. Mijn vaders horloge zat in een doosje. Een ijzeren kastje met rood vilt bekleed en met een mica-venstertje, zodat je de wijzerplaat kon zien. Stofvrij min of meer, stofvrije tijd. Een horloge voor onder de grond. Later zat zijn adem in zo'n doosje. Een luchtdicht kastje. Nee, een kastje dat een heel klein beetje kierde. Dat wat adem doorliet. Van buiten naar binnen en van binnen naar buiten. Zijn hart moest aan een ketting trekken. Een zware ketting. Wat mijn vader niet wist toen hij zo hard aan zijn ketting moest trekken, was dat hij alleen nog zou vragen, hoe laat is het, vlak voor hij stierf. In de tijd dat mijn vader in het ziekenhuis lag in Kerkrade, hingen daar affiches van het Wereldmuziekconcours op de glazen deuren. Blaasmuziek, ademmuziek. En op de steenberg van de verdwenen mijn Wilhelmina werd geskiet. Op een skibaan van kunststof. Davos en gezonde lucht, gezonde longen. Daar leek het daar een beetje op te lijken. Ja, dat klinkt dan wat kerkraads. Zo. De pap zien oer, zoals in het duursje. De ijzeren klinkkistje, bekleed met roervils en met een ruutje van mica de vuur. Zo lozen de wiezeren zich aflezen. Voor stupje schoent meer of wanneer, ziet ohne stup. In oer voor ongenee. Nor de hangs voorziene om in zo'n duursje. Een klinkkistje ohne loof. Nee, een kistje dat de klinkbiesje japet, dat je het om durgloos van boezen naar binnen en van binnen naar boezen. Die had moet aan een ketten trekken, een schwoorketten. Wat de pap niet was, wie hij zo schwoor aan zijn ketting moet trekken, voordat hij alleen nog zou vragen, wie spier is het, vlak voordat hij stierf. In het ziet dat de pap in het spitaal loog, ik kreeg gewoon hongen door plakaten van het WMC op de glaasduren. Blaasmuziek, oormuziek. En op de steenberg van de Vreuer Willemien woedje skiet. Op een skibaan van kunststof. Davos en je zong loof, je zong longen. Zo loos het zich door een biesje Azië.